In 2020 hoorden we te weinig muziek. Gelukkig komt talent toch altijd bovendrijven. Chibi Ichigo stelt ons gerust dat we onszelf ook eens goed mogen knuffelen. Haar muziek klinkt als dat zachte bed waar we even nood aan hadden. Nu we bijna door dit rampjaar gesukkeld zijn, hopen we dat de volgende generatie Brusselaars er zonder kleerscheuren is doorgeraakt. Of dat het geval is, dat is misschien een vraag die we dadelijk gaan stellen. Want dit is Brussel 2020 door de ogen van Chibi Ichigo. Hoe is het met u? Ça va? Ja, tja, ik ben wel een beetje moe, maar voor de rest, ja. Is het druk voor u nu, momenteel? Ja, eigenlijk wel. Ik denk dat ik een van de enige artiesten ben geweest die veel heeft kunnen optreden. Omdat ik zojuist tussen klein en groot ben. Dus ik denk dat ik wel... dat het een goede timing was, raar genoeg. Mogen we het dan toch nog, 2020 voor u, mogen we dat het jaar van de doorbraak noemen? Ik denk het wel, ja. Want elk nieuwjaar zeg ik zo van dit wordt het leukste nieuwjaar wat ik heb gehad. En dat is dit jaar zeker het geval geweest. Voel me eenzaam, probeer te kalmeren. Mijn vingertippen trillen, trouwt op mijn kussen. Knuffel mijn eigen zussen. Ik knuffel mijn eigen zussen. Je gaat het niet snappen. Laat gewoon nu maar vallen. Jouw muziekgenre, hoe omschrijf je het zelf? Het is een soort relaxed hip-hop. Het is eigenlijk echt iets wat ik heb geschreven voor corona, op een avond dat ik me super slecht voelde. Dus ik weet niet, ik zou het meer omschrijven als een dagboekverhaal. Want ik heb ook niet echt gedacht aan metaforen of beeldspraak, wat ik normaal gezien wel doe. En dat is bij dit nummer niet het geval. Het was ook de eerste keer dat ik echt aan het zingen was. Ik vind dat wel fijn, maar het is echt nog niet mijn comfortzone of zo. Maar dat is wel goed, want dan kan ik groeien. Krijg je veel signalen van vrienden die het moeilijk hebben? Heb je dat doorheen het jaar vaak gehoord van vrienden? Zijn ze naar jou gekomen ook? Een van mijn beste vrienden voelde zich wel echt heel slecht dit jaar. Ook vooral door school. En ik ben gewoon blij dat hij zich veilig genoeg voelt om dat tegen mij te kunnen zeggen. Ook al kan ik op zich niet superveel doen of zo. Ik heb al gehoord dat het op muziekvlak, je muziek dan, dat een troost is voor mensen, dat ze dat zeggen tegen jou? Ja, maar ik maak geen muziek voor anderen. Ik maak gewoon muziek voor mezelf. En als iemand zich daardoor beter voelt of zo, des te beter. Maar het is nog altijd zo, ja, ik weet niet, therapie of zo. Heb je daar zelf mee te maken gehad? Vrienden die bijvoorbeeld ziek zijn geworden, een familie? Of is dat vooral gelukkig misschien uit je kring gebleven? Ja, ik ken wel een paar mensen die ziek waren, maar niks ernstig of zo. En het belangrijkste is vooral dat mijn familie, alleen voor mij dan toch, dat mijn familie gewoon gezond is. Ik heb sowieso al een dwangstoornis, maar ik denk heel mijn leven gewoon al. En dat is gewoon een beetje uitgedraaid naar ook smetvrees nu. Dus ik raak geen deuren aan, ik raak geen bankautomaten aan. Zelfs wanneer ik mijn Mobib scan, zorg ik ervoor dat die kaart niet dat vlak raakt, omdat iedereen dat doet. En dat is gewoon mentaal heel vermoeiend. Zeker tijdens de eerste lockdown werd ik echt gewoon para op dat vlak. Nu met de tweede lockdown is dat wel al minder. Maar aan de andere kant valt deze lockdown wel veel zwaarder mentaal. Ja, gewoon de isolatie en geïsoleerd zijn van alles. Я попросила тебя не беспокоиться. Нам обеим надо побольше успокоиться. Ведь так счастливо быть у меня не получится. Возможно, это ложь, но
met de dak nata. Posities, gunstige condities, dat is wat jij niet ziet. Beken kritisch, dat is logisch, logisch toch in mijn eigen lied. Geeft de stad jou ook in deze huidige tijden ook wel, toch wel inspiratie hier? Ik hou echt van Brussel, hè? Maar ik weet niet of Hasselt of Brussel of welke stad dan ook mij inspiratie geeft. Omdat wanneer ik teksten schrijf, speel ik altijd een spelletje op mijn gsm. En dan heb ik opeens een zin in mijn hoofd. En dan schrijf ik die zin op en na 10-tal levels, dan is mijn tekst meestal al klaar. Ik heb daarover nagedacht en ik denk dat dat komt omdat ik dan super onbewust aan het schrijven ben. Want als je geforceerd aan het schrijven bent, blijf je op je oppervlak. En als je onbewust schrijft, dan komen er dingen naar boven. En ik heb al bij 2 of 3 liedjes gehad dat het lied af is en dat ik dan pas door heb over wat het gaat. Waar sta jij volgend jaar deze tijd? Heb ik mijn album, hopelijk. En hopelijk ook gewoon optreden. Wat ik ook super graag zou willen doen is een stem inspreken of zo van een film. Zo'n animatiefilm. Of meedoen in een film. Dus ja. En ik ben ook niet zo iemand die zegt, dit jaar ga ik dit doel behalen of dit doel behalen. Het belangrijkste is gewoon dat ik het leukste jaar heb van mijn leven en dat elk jaar opnieuw. Dat is een zeer mooie ingesteldheid. Thanks. Dank Chibi voor het interview. Uit, merci.